je wilt het in een voorstelling laten zien alsof het daar tussen de acteurs geboren wordt. En niet zoals het in het evangelie staat, waar een theologische uitleg gegeven wordt van hij was door God geïnspireerd. Want je krijgt eigenlijk in de Bijbel niet echt een dramatisch personage. Nee. Als hij heeft gelijk. gefluisterd wordt. Hij heeft gelijk, want hij is de zoon van God en hij weet wat hij komt doen en dat gaat hij doen. En ja, daar is niet zoveel een lol aan te beleven. Ja, van alle films die ik heb gezien rond de Jezus-figuur, is hij zelf de minst interessante. Of iemand gaat echt helemaal aan de haal met hem. Ja, dat vind ik ook onzin. Want, dan moet je een andere figuur kiezen. Ja. En op die manier genereer je natuurlijk conflictstof bij de omstaanders. Ja. Omdat de dingen daar op dat moment ontstaan, ook bij hen, zij moeten zich verhouden ten aanzien van wat er gebeurt. Klopt? En het publiek ook. Ja. En het publiek ook.